hartstikke goed. Even zien. Ja, we zijn hier in Oerterp, bij showband Oerterp. En tijdens de repetitie fotografeer ik vaak die showkorpsen. Want dat is een mooie joen. Dan ben ze hier en dan nemen ze een uniform mooi. Of soms luidt het zelfs hier in het clubgebouw zelf. En dan zet ik me in een studio op. Dus eigenlijk echte plekken. Maak ik de foto's. Ja. En kisten die fluit dus wat iets leger horen. Of... Ja, dat is heel mooi. Ja. In eerste instantie is het, ben je geïnteresseerd of fascineerd omdat het visueel heel mooi eruit ziet. En daarnaast, dat is net het enige natuurlijk. Er zit inderdaad een hele historie achter. En het is een bijzondere cultuur. Ja, het is natuurlijk net alleen nog een Friese cultuur. Het is vooral het wierd. En dat vind ik heel erg leuk. Dat kun je goed stilstaan, Brenda. Ik ging eigenlijk eerst altijd van de persoon uit. En ik zei zoals draaiambitie en meer zo'n neutrale uitdrukking vind ik vaak het mooist. Maar is het moeilijk, gewoon wat dicht, gewoon neutraal. Ja, hartstikke goed. Er is iets fascinerends of er is iets, weer toch je lange sjuggen. En dat vind ik ook heel moeilijk om de vinger op te lezen, wat het nou precies is. Ja, dat je toch even uit je dagelijkse wereld stappen, maar toch even je als een open persoon, als het ware, vader aan. En dat vind ik heel fascinerend. Ik heb hem. Oké. Nou, hartstikke bedankt. Ja, bedankt. Ja. En we sjoggen voor eens een keertje. Ja.